En achter, ik kom oorzagpad toe, op die watlijn. Nou vertellen wat zo pijnvol. Ja, hierdie video sien ek vertellen wat zo pijnvol, omdat ik leen kook. Ik zit vandaag op mijn toiletse dak om te koken. Jullie zien maar zo'n stoof ijdel. Op die toiletse dak ijdel. Op die watlijn. Ja, jullie voelen me nou op pijn. Als ik leen kook. Hier zit ik vandaag op mijn toiletse dak. Nou wacht ik voor jullie om iets te zeggen. Daar is mijn pot. Mijn stukje dasvlees kook ik vandaag op mijn toiletse dak. Niemand zal van mij zeggen, het is mijn property die. Ik kan koken aan mijn toilet ook. En wanneer jullie zo'n piep komen afhalen. Wat zo bubber. Ja, jullie bubber nog voor mij. Wat aan mijn bed leen kook. Hier kook ik vandaag op mijn toiletse dak. Ja, kom nou van mij weer. Kom. Kom van zie. Kom van zie, koud. Guys. Stukje dasvlees. Hij gaat lekker hier van, hij is op die toilet aan elkaar geslagen. Een stukje dasvlees. Kijk, die dasvlees moet je zomaar lekker eten hier, want kijk, het is een type wals. Ja, het is een type wals. Ja, ik stoot alles in staat. Right, pot ijdel. Maar ja, zijn er zien mijn spices die. Kijk, geriefelijk zit ik op mijn toiletse dak. Wie gaat mij daar strijden? Oh, op mijn toiletse dak. Wie gaat mij strijden? En dan moet jullie weer die zon schijnen ook nog lekker. Als jullie een lekker dag vandaag. Yes, het is een lekker dag. Zo, ik zit nu hier op mijn toiletse dak. En die view is ook mooi. Yes, the view is nice. So, yes, ik is op mijn toiletse dak. Wie gaat van mij strijden? Ik maak kost hoor al. Jullie moest ik jullie zoals missies van mij komen zeggen. Hoe ik zal niks van Ziza eten wat zo in die bed in kost maakt. Verzet, blijf jij in jouw baan. Zie ik ook vandaag op haar toiletse dak. Kom wat vol. Kom wat vol. Die vrouw is op haar toiletse dak. Jullie. Zo mij zo lekker als je je eigen property hebt. Dat is lekker. Dat je kan maken wat je wil. Kijk, waar zit ik vandaag op mijn toiletse dak? Maar als je nou gehuurd, ja, jullie huurders, jullie wat moest nou hier. Als jij nou bij onze dak zit, dan zei vrouw, je moet zomaar dubbel die maand betalen. Ja, van zeg, ze gaat dus eerlijk zeggen, je gaat te ver, je is nu al op haar toiletse dak. Nou, dit is mijn property, die. Ik kook op mijn dak. Morgen klim ik hier jullie boer op. Yes. Jullie op je eigen dak. Ja, van mij gaan jullie niet zien, jullie niet voorzien. Kijk, rustig zit die vrouw. Gras op haar toiletse dak. Bannen die zoon. Bannen aan die zoon. Bannen aan. Vraag me hoe ik hier gekomen. Ik raak ook mijn Spider-Man. Soms steeds. Ik vlieg ook soms steeds. Vraag me hoe ik hier gekomen. Spider-Man. Lekker op mijn toiletse dak. Op mijn toiletse dak kook ik weer vandaag. Wie gaan mij zien? Hey, wie gaan mij zien? Kom zeg, jij mij, kom zeg. Wie gaan mij zien? Op mijn toiletse dak kook ik vandaag. Op mijn toiletse dak. Op jou zie, op jouw toiletse dak. Vind jullie wat zo pijnvol voor mij? Wat leen kook. Ik kook vandaag op mijn dak, op mijn toiletse dak. Kom zeg iets. Kom spoel weer vandaag je bekje uit. Van ik is tot alles in staat. Niet raar je ding van zie. Hier plaats jakkels. Ik is aan het type jakkels. Ik is hier een kaapjakkels. Ik is een hoerkaapjakkels. Right? Mijn aardappeltjes is geschil. Mijn aardappeltjes is geschil. Mijn aardappeltjes is geschil. Ja. Mijn aardappeltjes is geschil. Kijk, mijn pot komt pas de kant toe. Ik wil even jullie wijs. Ik wil even jullie komen zien.
Ek wil julle wys, ek kook op my toilet se dak en ek wil vir julle sê, bly in julle se baan en kom pad se kant toe op die vatlyn.